Ja, voor televisie heeft hij nog met wat al zo beschermelijk beschreven. Ja. De oorlog in Oekraïne. Het houdt een prutte mensen bezig en je komt het oeral in het naast zien. Ook de bewoners van Bruggelenkamp krijgen de berichten mee. Maar de bij stilstaan doen ze leven net. Want ik vind dat een beetje verschrikkelijk. Als je zulke dingen zou jaren. Dus er zitten die ene mensen, die zitten oren daar. En je kent nog niet eens. Je kent er toch niks aan doen. Hè? En dat de mensen mij nog geen meer verstaan hadden, maar we verschamen je, maar het is wel zo. Als het onderwerp ongesnijd wordt, komen er benamelijk een soort verhalen over de Tweede Wereldoorlog boven. Ik ga het net meemaken. Ik weet alleen van die mem. Ik ben in 1943 geboren en ik ben een hele donkere pop. Dat die mem weer altijd heel bang als die Duitsers eraan kwamen, dat ik me Jordenen weer. Dus die naaide dan altijd nog gauw een ziede. De Canadezen, die komen naar Weidel. Hè? En toen had ik er wat van. En toen meende ik als ik daar even heen woe. Hè? En, maar die vrouw die kreeg me, die sloeg met zijn kop aan. Die zei, doe bloesjeren, zei ze. Toen is er net heen. Nou ja, zei je dat toen naar gang. Mijn broer werd 10 dagen toen hij voortging is. En die weer 6 tot hij weer omkwam. En toen wilde er niks meer van u weten. Je zenuwskak in handen. En nee, we gaan nooit gaan. Mijn mem ging allemaal naar Hilversum dat hij in het sanatorium. En als er wist dat ze kwam, dan weer de bosken niet. Maar ja, dan liefde we er wel van haar kant. Je zei altijd, wat godzaam, voortschrijden de mensen niet, dat we hier nou worden. Maar ja, het werd moeilijk. Mijn mem zei altijd, de oorlog gaat van mij nooit in West. En dat wie ik zo. Ik ben ook nog. Ja, dat is mooi. Dus, Ja, maar ik moest de dingen toen beladen. En ik weet dat ik nog, had mijn broer thuis kwam uit het concentratiekamp. Hij had toch kussen net meer veilig, hè. Zo'n holle, ieder. Nou, en dit bij alle jaar aantal ribben. Of weet niet. Zo wordt hij hem slaan en lei de hele raag. Die lei hem heel de jeppen, want zo breed. Zo wordt de hele raag heen. En dan vertelde in het begin er wat. Maar niet wilde er nooit weer op praten. Hij praatte nooit over het concentratiekamp. Want en wat ik van hem jet had als jonkje, als ze man in de Joodse famkes zat tussen zo'n pjellen onder dat te steen zagen. En dan takelden ze op en dan lieten ze zat tussen de voeten in naar beneden te vallen. En dan moesten jussen wij van die pjellen nog hadden en dan moesten ze in een groot gat smitten. En dan leefden ze nog. Ja, dat weet ik al hier nog. het was wel erg. En ik vind dit echt heel erg wat er ooit gebeurt. Maar het is net alleen in de Oekraïne. Er zijn volle meer plekken waar het een grote band is. En hulp voor het verdriet. Wat dat betreft zijn we weer in het paradijs.